Dank u wel, voorzitter. De agenda van de komende Europese top voorspelt niet veel goeds. Energie, belastingen, begroting en munt zijn allemaal gespreksonderwerpen. En het lijstje met bemoeizucht van Europa kent geen grenzen, zoals we weten. Zo zagen we eerder, een week of twee geleden, dat zelfs de slaapplantjes die mensen verbouwen in hun tuin aan Europese regelgeving blootstaat. Dus mijn vraag aan de regering is dat juist? Gaat Europa zich ook hiermee bemoeien? En gaat de regering dat nog uitvoeren ook? Ik kan het me eigenlijk niet voorstellen. En Der Spiegel kopte vandaag, dat heeft de vorige spreker, de heer Omtzigt, ook al gezegd, het aantal commissarissen dat zou gehandhaafd blijven, of zou zelfs groeien naar 28. En er zou een afspraak zijn om dat zo te houden in plaats van het verminderen. Inderdaad, mijn vraag is natuurlijk ook, is dat waar? Kunt u dat bevestigen? En zo ja, gaat de regering hier een veto tegen uitspreken? Ook de olijfolie in kannetjes in restaurants is deze week langsgekomen. Dat zou verboden gaan worden. En ook hier is mijn vraag aan het kabinet, is dit nu waar of niet? En wat gaat u eraan doen om dat tegen te houden? Het kan toch niet zo zijn dat Europa straks gaat bepalen wat voor olie wij in een restaurant voorgeschoteld krijgen? Dan de meerjarenbegroting. De huidige Europese begroting van 2013, ja, daarin is dus een tegenvaller van maximaal 500 miljoen gebleken. En er zijn geen juridische middelen om onder die bijdrage uit te komen, zo schreef minister Dijsselbloem en Timmermans. Maar goed, ik heb ook mijn voorganger horen spreken over een manier om daartussen uit te komen, in ieder geval voor een deel. En dus om niet in te stemmen met dat tweede deel van die 500 miljoen. Dus ook mijn vraag zou zijn, is het zo dat u daar een vetorecht op heeft? En zo ja, gaat de regering die ook gebruiken? En de PVV heeft al eerder voor gewaarschuwd, maar het vinden van een blokkerende minderheid, ja, dat leidt niet tot succes. In tegenstelling tot de heer Timmermans, die ik eerder in een debat sprak daarover, en die zei, nee, dat gaat mij wel lukken. Nou, het resultaat is daar maximaal 500 miljoen extra kosten, en dat zal gedekt moeten worden. En mijn vraag is, weet u al waar u dat uit gaat betalen, meneer Rutte? Wie gaat leiden onder dit extra geld naar Brussel? En vindt u dat ook niet schandalig? Dat kunt u toch niet uitleggen aan de Nederlandse bevolking om weer miljoenen, honderden miljoenen te bezuinigen op Nederland, terwijl we in een diepe crisis verkeren, mede door al uw bezuinigingen? Vraag ik via de voorste aan meneer Rutte. Ik vraag het aan de premier. Aan de premier. Dank u wel. Dan het komende meerjarig financieel kader. Er was een akkoord, dat stemde niet tot tevredenheid. Maar nu lijkt het erop dat het wellicht nog een duurder akkoord kan worden. Ik was benieuwd naar de laatste stand van zaken en wat denkt de regering van de kans op succes om dat te verlagen. Wij zijn in ieder geval er niet gerust op, dus de laatste stand van zaken zou ik graag horen. Dan de omvang van de commissie. Geagendeerd staat dat de Europese Raad een besluit zal nemen over de omgang van de Europese Commissie en dat er een politiek akkoord zou zijn. Daarvan wil ik inderdaad weten, is dat juist? En ten tweede wil ik graag vragen, wat gaat premier Rutte doen om de transparantie nou eindelijk eens te vergroten? Barroso en al zijn dure eurocommissarissen, die declareren, Barroso declareerde maar liefst 700.000 euro in 2009... maar er wordt geen openheid gegeven. Zoals de Nederlandse bewindslieden bonnetjes openbaren op vragen van de pers, doen ze dat in Brussel niet. Men weigert dat gewoon, terwijl het toch belastinggeld is, Nederlands belastinggeld, wat daar zo kwistig rondgestrooid wordt. Ik vind dat de belastingbetalers op zijn minst recht hebben op openheid en transparantie van al die kosten en declaraties van die enorm dure eurocommissarissen. Mijn vraag is dus aan de premier, wat gaat hij inbrengen om dit waar te maken? Wij willen inzage in al die kosten. En dan tot slot, ik heb begrepen dat de ambtenaren in Brussel opnieuw gestaakt hebben. Gestaakt voor meer loon en tegen slechtere pensioenvoorwaarden. Dat is toch onacceptabel? De Nederlandse gepensioneerden worden gekort.
De pensioenleeftijd wordt verhoogd op een manier dat mensen zich daar niet eens meer op kunnen voorbereiden. En de Brusselse ambtenaren die blijven maar lekker met pensioen gaan op een vrij jonge leeftijd. En hebben er onlangs nog 6% bij gekregen. Ik kan dat niet uitleggen. Ik neem aan premier Rutte ook niet. Dus ik wil vragen wat hij eraan gaat doen op de komende top. Dank u wel. Voorzitter, een ouderwets debat zou ik willen zeggen. Ouderwets teleurstellend. De kloof tussen de Nederlandse belastingbetaler en dit kabinet en de VVD kan niet groter zijn. En dat is vandaag weer duidelijk aangetoond. Er komen 28 commissarissen in plaats van 18. Dat betreuren wij. Ik vind dat de premier zich daar veel te makkelijk bij neerlegt. Ik zou op zijn minst willen verzoeken om bij de komende top dit toch nog eens aan de collega's om te proberen om dat voor elkaar te krijgen. De olijfolie, het olijfolieverbod raakt de subsidiariteit. Maar ja, de premier legt zich er toch maar weer makkelijk bij neer. De bemoeienis met de moestuintjes, daar heb ik geen eens een reactie op gekregen. Het openbaar maken van de uitgaven van de eurocommissarissen, dat hoort natuurlijk in iedere democratie plaats te vinden, gebeurt niet in Europa. Barroso is niet van plan om openheid te geven over het Nederlandse belastinggeld dat hij uitgeeft. Ook daar heb ik de premier wel op gevraagd, geen antwoord op gekregen, vind ik erg jammer. En tenslotte, ja, 500 miljoen extra, er wordt toch weer getekend bij het kruisje. De VVD die loopt nog wat te roepen, maar uiteindelijk stelt dat ook helemaal niets voor. En noemt dan nog wel de oorlog tegen de Spanjaarden als voorbeeld in de strijd tegen de Europese bureaucraten. Dat is natuurlijk een lachertje, voorzitter. Maar goed, ik heb een motie over dat laatste punt. Misschien dat de VVD toch nog mee kan doen met de PVV in de strijd tegen de Europese bureaucraten door deze motie te steunen. De Kamer gehoort de beraadslaging, constaterende dat het kabinet er keer op keer niet in slaagt om een blokkerende minderheid te vinden om de Europese budgetverhogingen van tafel te krijgen. Van mening dat het onacceptabel is dat in Nederland enorm wordt bezuinigd, terwijl de Europese bureaucraten met steeds meer Nederlands belastinggeld gespekt worden. Verzoekt de regering om alle Europese voorstellen te blokkeren totdat de belachelijke extra verhoging voor de Europese begroting van het jaar 2013 van tafel is en gaat over tot de orde van de dag. Wordt de indiening van deze motie in voldoende mate ondersteund? Dat is het geval. Dan maakt ze daarmee deel uit van de beraadslaging. Ik dank u wel.